Daarom dan, laten wij ook, nu wij zulk een grote wolk van getuigen rondom ons hebben, afleggen alle last. Het woord last wordt vertaald in Surinaams als hebi. Alle last en zonde die ons zo licht in de weg staat. En met volharding volhouden. Niet opgeven. De wedloop lopen die voor ons ligt, die wij moeten gaan. Niet achter ons ligt, is al geweest, maar die voor ons ligt. Maar wil je geloofsheld zijn, dan moet je alle last afleggen. De lasten die je hebt in het leven, die moet je door geloof afleggen. En laat daarbij uw oog alleen op Jezus gericht zijn. Niet waar gelovigen. Wil je geloofsheld worden? Laat je oog alleen op Jezus gericht zijn. Amen. Hebreeën 12, vers 1 en 2. Tot 1 tot 3. Ja. Heb je gevonden? Ik begin met de NBG-vertaling. Daarom dan, laten wij ook, nu wij zulk een grote wolk van getuigen rondom ons hebben, afleggen alle last. Het woord last wordt vertaald in Surinaams als hebi. Alle last en zonde die ons zo licht in de weg staat. En met volharding volhouden. Niet opgeven. De wedloop lopen die voor ons ligt, die wij moeten gaan. Niet achter ons ligt, is al geweest, maar die voor ons ligt. Dank u, Jezus. Laten ons oog daarbij, terwijl je dat doet, alleen, zeg alleen. Ja, ze hebben alleen tussen haakjes gezet, omdat sommige vertalers niet zeker van zijn of dat woord in de Bijbel stond. In de manuscripten stond. Men denkt dat de vertaler dat heeft bijgevoegd. Vandaar dat tussen haakjes staat. Maar wij nemen het aan als ware. Laat uw oog alleen gericht zijn op Jezus. De leidsman en voleinder des geloofs. Die om de vreugde welke voor hem lag, het kruis op zich genomen heeft, de schande niet achtende en gezeten is de rechterzijde van de troon Gods. Maar ik vind de vertaling in de basisbijbel fantastisch. Dat maakt het gemakkelijker preken voor mij. De basisbijbel. Er is dus een grote groep van mensen die ons door hun geloof aanmoedigen. Er is een grote groep van mensen die ons door hun geloof aanmoedigen. Laten wij daarom alles uit ons leven wegdoen wat onze omgang met God in de weg staat. Nogmaals, laat ons daarom, omdat we zo'n wolk, zo'n grote groep mensen hebben, die ons door hun voorbeeld aanmoedigen, laten wij
Laten wij daarom uit ons leven wegdoen. We moeten wegdoen. Niet bidden, Heer, doe het weg. Maar velen bidden, Heer, doe het weg. Velen bidden, Heer, houd mij rein. Nee, laat ons wegdoen. Laat ons rein leven. Wat onze omgang met God in de weg staat. En alles waarin wij ongehoorzaam zijn. Het is alsof wij een hardloopwedstrijd lopen. Zie je, sport wordt aangehaald. Hardlopen, Olympische Spelen. Alsof wij een hardloopwedstrijd lopen die voor ons is uitgezet. Wij moeten geduldig tot aan het einde doen wat God van ons vraagt. We mogen niet verslappen. We moeten geduldig tot het einde doorgaan. Er moet geen sprake van lauwheid zijn. Van denk ik ben moe om God te dienen. Ik ben moe van die mensen. Ik ben moe van die kerk. Nee, laten wij geduldig zijn. Tot het einde doen wat God van ons vraagt. Ik zie nog een andere vertaling hier van de Bijbel in de gewone taal. Uit de heilige boeken kunnen wij dus veel mensen, in de heilige boeken kennen wij dus veel mensen met groot geloof. We kennen uit de Bijbel veel mensen met groot geloof. Ja. We moeten hun voorbeeld volgen. Let wel, we moeten hun voorbeeld volgen. Vandaar de tekst in de NBG, een grote wolk van getuigen. En de zonde achter ons laten. Dat is belangrijk. En de zonde achter ons laten. Want die zonde zorgt er steeds weer voor dat we ons geloof willen opgeven. Door de zonde willen mensen hun geloof opgeven. Raken mensen ontmoedigd. Door zonde in hun leven toe te laten. Worden ontmoedigd om door te gaan. Maar we moeten juist ons geloof blijven vasthouden. Tot zoveel. Nou, als we praten over de geloofsgetuigen. Ja. Moeten wij niet ver zoeken. We kunnen teruggaan naar Hebreeën 11. Om die wolk, die aantal mensen, die heel veel mensen. Die geloofshelden. Die ons een voorbeeld geweest zijn. En laat me zeggen waarmee ik zou willen eindigen. Ieder kind van God moet een geloofsheld zijn. We hebben een wolk van getuigen. Die om ons is. En die geloofshelden, die moedigen ons aan. Onthoud dat. Ze zijn een bemoediging voor ons. We moeten dus hun voorbeeld volgen. We moeten proberen, ten derde, om hetgeen zij bereikt hebben, ook te bereiken. Dat geloofsleven, dat ze geleid hebben, moeten we ook trachten te bereiken. Geloofsdaden, kinderen Gods, moeten normaal in ons leven zijn. Ja. Ze horen bij het kind van God. Geloofsdaden. Niet denken geloofsdaden zijn voor sommige mensen. Ik zoek mensen die heel groot geloof hebben en die volg ik. Nee, daar ga ik, maar ik hoef het zelf niet te hebben. Maar geloofsdaden moeten voor kinderen Gods heel normaal zijn. En daarom worden wij gelovigen genoemd. Omdat wij geloofshelden zijn. Worden wij gelovigen genoemd. Worden we kinderen Gods genoemd. Ieder gelovige mag die naam dragen. Gelovige, als ik aan getuigen van geloofsactiviteiten. Je draagt de naam gelovige niet omdat je een kerk bezoekt. Of iets doet in de kerk. Of wat dan ook in de kerk bent. Maar de naam gelovige dragen wij als wij geloofsactiviteiten in ons leven zien.
Als we kunnen getuigen dat God door geloof dingen in ons leven heeft gedaan, bereikt heeft in onze gedragingen. En geloof werkt op verschillende manieren. En dat kunnen wij leren van de geloofshelden. En daarom zegt Gods woord dat wij hun voorbeeld moeten volgen. Ze zijn een voorbeeld voor ons. Een grote groep van mensen. Niet een kleine groep. Die door hun geloof ons aanmoedigen, aansporen. Dat wij geen tijd hebben om lauw te worden, om ontmoedigd te zijn. Om te denken aan opgeven, om te denken ik stop ermee. Om te denken ik ga niet door met mijn kerk, ik ga niet door met mijn geloof. Ik hoef God niet meer te dienen, het heeft geen zin meer. Ik kan niets bereiken, het loopt niet, het werkt niet. Nee, die geloofsdaden van die geloofshelden moeten ons aanmoedigen om vol te houden. En dan moeten we alles wegdoen. Daar kom ik straks op. Maar een paar voorbeelden van die geloofshelden, daar wil ik beginnen. Ik heb een aantal opgetekend gisteren. Heel veel, ja. Maar goed. Henoch was een geloofsheld. En waarom een geloofsheld? Hij wandelde met God. Ja. Je hebt geloof voor nodig om met God te wandelen. Is gemakkelijk met een mens te wandelen die je ziet. En dan voel je, als je een persoon graag mag, voel je gelukkig daarbij. Maar Henoch was een geloofsheld. Hij zag God niet, maar hij wandelde met God. Dat eist geloof. Abel was een geloofsheld. Heeft een offer gebracht. Een beter offer dan Kain, zegt de Bijbel. Daarom was hij een geloofsheld. Kijk, een offer kost je wat. Ja? Een collecte kost je niets. Wat je over hebt. Wat je denkt te kunnen missen. Dat geef je. Maar een offer kost je wat. En Abel was een geloofsheld. Want hij bracht een offer. Een beter offer dan Kain. Noach was een geloofsheld. Let goed op, ik doe een paar dingen op waar je kunt toetsen. Geloofsdaden, geloofsactiviteiten. Noach heeft geloof eerbiedig de ark toebereid. Op een berg. Had heel lang niet geregend. Er was geen water in de buurt. Hij heeft een geloofsdaad verricht. Door die ark toe te bereiden. De ark van Noach. Nog steeds bekend. Noach is door een geloof erfgenaam geworden van gerechtigheid. Maar Noach is behouden. Ja. En voor elk dier moest hij een paar zetten. En er waren 8 andere mensen bij. En hij is een erfgenaam geworden van gerechtigheid. Abraham was ook een geloofsheld. Door geloof is hij vertrokken naar een plaats zonder te weten waar hij zou komen. Hij wist niet waar hij ging, maar in geloof ging hij op weg. Zie je, een geloofstap. Als je in geloof wandelt met God. Je weet niet waar je komt, maar je weet je komt ergens waar beter is. Abraham was een geloofsheld. Dank u Jezus. Sarah, de vrouw van Abraham, was een geloofsheldin. Dank u Jezus. Zij heeft kracht ontvangen om moeder te worden. Ja, ondanks haar hoge leeftijd. Een geloofsheld was Sarah. Ontving kracht in geloof om moeder te worden. Door het geloof kwam weer bij Abraham. Hij geloofde God, zegt de Bijbel. Het werd hem tot gerechtigheid gerekend. Ons voorbeeld. Abraham heeft zijn zoon Isaac
ten offer gebracht. Zijn zoon Isaac, door geloof, heeft hij een offer gebracht. Hij wilde zijn enige zoon offeren. Dat is een geloofsdaad van Abraham. Door het geloof heeft Isaac, gaat allemaal uit de Bijbel, heeft Isaac, Jacob en Esau een zegen gegeven. En niet zomaar een zegen, hij wist die zegen zou uitwerken. Maar in geloof heeft hij dat gedaan. Soms wij zegenen mensen. We zeggen aan mensen, God zegen je. Maar het is geen geloofsdaad. Is een formaliteit. Is een normaal gedrag van kinderen Gods. God zegent je. God zegent je. Maar we kijken niet of die uitwerking komt. Maar een geloofsactiviteit komt er. Zoals Isaac zijn zonen Jacob en Esau zegende. Gezegend heeft. Door het geloof heeft ook Jacob de zonen van Jozef gezegend. In geloof. Hij sprak woorden uit over hun leven. In geloof. Is een geloofsactiviteit. Door het geloof sprak Jozef, even zien, ja, aan het einde van zijn leven profeteerde hij in geloof over de uittocht uit Egypte. En het gebeurde 400 jaren later, maar Jozef heeft in geloof die woorden uitgesproken over de uittocht uit Egypte. Dat is geloof. Dat maakt hem tot een geloofsheld. Dank u, Jezus. Door het geloof is Mozes na zijn geboorte 3 maanden door zijn ouders verborgen gehouden. 3 maanden. Zijn moeder verborg hem. In geloof. Was een gevaarlijke situatie wat zij deed voor een baby. Maar in geloof heeft ze dat gedaan. En zie je, God verlangt van zijn kind dat wij een voorbeeld nemen. Aan die wolk van getuigen. Aan die geloofshelden. Dank u, Jezus. Door het geloof, we komen bij Mozes weer, heeft Mozes geweigerd door te gaan als de zoon van Farao's dochter. Hij had alles. Prachtige kamers. Heel veel geld. Heel veel dienaren. Maar Mozes had geloof. Hij was een geloofsheld. Hij heeft geweigerd om door te gaan en om te genieten van deze wereld. Als de zoon van Farao's dochter. Zie je, geloofshelden zijn geen wereldlingen, maar geloofshelden. Hij weigerde dat. Door het geloof, weer Mozes, heeft geweigerd. Had liever met Gods volk kwaad verdragen dan tijdelijk van de zonde te genieten. Door het geloof heeft Mozes liever met Gods volk kwaad verdragen dan tijdelijk van de zonde te genieten. Ja. Nog een keer Mozes, bijna klaar. Door het geloof heeft Mozes de smaad van Christus groter rijkdom geacht dan de schatten van Egypte. Door het geloof. Zie je ons gaan denken aan de geloofsdaden die voor ons zijn. Die geloofshelden die ons voorbeeld geweest zijn. Dank u, Jezus. Door het geloof bleef Mozes standvastig, al ziende de onzienlijke. Ziende de onzienlijke. Ik kan nooit vergeten toen ik een boekje kocht van Pascal. Ziende de onzienlijke. Dat heeft mij bijzonder bemoedigd. En door het geloof bleef Mozes standvastig, al ziende de onzienlijke. Geweldig. Hij was een geloofsheld.
Je leeft alsof je Jezus ziet. God in je leven ziet. Je gaat door. Je weet, hij is er. Hij is met mij. Hij staat mij nabij. Dat is geloof. Door het geloof zijn de Israëlieten onder leiding van Mozes door de Rode Zee getrokken. Als over droog land. Zij gingen door de Rode Zee als over droog land. Door het geloof. Ze zagen het water. Mozes sloeg met zijn staf. En ze liepen doorheen. Alsof ze door droog land liepen. Dat is geloof. Als je komt te staan bij de Noordzee. Dan denk je, ik ben aan de overkant gaan. Ja, hoe doe je dat? Je pakt een boot. Maar Mozes liep alsof het droog land was. En mijn vrouw was een paar dagen geleden daar boven bij Almere. Om zonsondergang te zien. Prachtig. Zag het water. Veel water. En dan zag we de zon daar naar onder ging. Al die prachtige kleuren. En dan denk je. Als het Mozes was. Die liep in geloof doorheen. Alsof het droog land was. Dank u Jezus. Door het geloof zijn de muren van Jericho neergestort. Door het geloof. Was geloof voor nodig. Ze konden met militaire middelen Jericho niet innemen. Maar door geloof. Ze deden wat God gezegd had. Loop om de stad 7 keer en begin te juichen. En de muren van Jericho stortten neer. Door het geloof. Rahab de hoer is niet omgekomen. Maar Rahab de hoer gaf ruimte aan de mannen Gods. Dank u Jezus. En ze is niet omgekomen door het geloof. En we kunnen denken aan Gideon. We kunnen denken aan Barak. Aan Samuel. Aan Simson. Aan Jefta. Aan David. Aan de profeten. Allemaal geloofshelden. En de Bijbel zegt. Ze zijn ons een voorbeeld. Deze grote groep mensen. Die door hun geloof ons aanmoedigen. En aansporen. Om ook geloofshelden te zijn. Ieder kind van God zal moeten kunnen getuigen van geloofsdaden in je leven. Want we zijn kinderen Gods, behoren geloofshelden te zijn. Daarom zegt de Bijbel, ze moeten ons tot voorbeeld zijn. We moeten dingen creëren waarbij we gaan geloven. Ten eerste, God kan voorzien. Dat we gaan geloven, God gaat het doen, want ik ben een geloofsheld. Dank u Jezus. Prijs uw naam. En die grote groep is ons tot voorbeeld. En uit de heilige boeken. En zegt de Bijbel, maar vooral in Hebreeën 11. Hebben we gezien hoe wij omringd worden. Door deze geloofshelden. Ze zijn ons voorbeeld. En daarom, kinderen Gods, laten wij zeker van zijn. Want zonder geloof is het onmogelijk om God te behagen. Zonder de kerk kan je God behagen. Niet bij livestreamkijkers. Zonder de kerk kan je God behagen. Maar zonder geloof kan je God niet behagen. Kan je God niet welgevallig zijn. Kan God niet blij met ons zijn. Kan God niet tevreden met ons zijn. Maar hoe kunnen wij die staat van geloof, helden, bereiken? Ja. En de Bijbel zegt het. Ten eerste, we moeten alle last en zonde afleggen. Om die geloofsstaat van geloofsheld te bereiken. We moeten alle last
de lasten die je hebt uit het verleden afleggen. Want het verleden wordt door vele mensen als een last gedragen. Omdat de duivel mensen en kinderen Gods gebruiken om je weer te wijzen op jouw verleden. En vooral kinderen Gods worden gebruikt. Oh, je staat er niet bij stil. Hoe kinderen Gods hun hart openen voor de vijand. Om hen te gebruiken, om het verleden weer op te rakelen. Maar de Bijbel zegt, wil je geloofsheld zijn, leg af alle last. Alle last van het verleden. Wees niet als mevrouw Lot, die weer omkeek. Naar achteren keek. Naar de dingen van het verleden keek. En ze werd een zoutpilaar. Ga maar na hoeveel kinderen Gods in de kerken komen. Lopen bij de dingen van God en toch zoutpilaren zijn. Want ze kijken om. Maar wil je geloofsheld zijn, dan moet je alle last afleggen. De lasten die je hebt in het leven, die moet je door geloof afleggen. De financiële lasten die je hebt, door geloof afleggen. Ja. De lasten die je hebt met mensen die je moeilijk maken, in geloof afleggen. En kijken naar hetgeen voor jou ligt. Amen. Amen. Dank u, Jezus. Daar moet je mee beginnen. Om de lasten van het verleden af te leggen. Dank u, Heer. Paulus zegt het. Heel frappant. Daarom Paulus was een geloofsheld. Paulus was een victor. Hij was een overwinnaar. Hij zei, vergetende hetgeen achter mij ligt. En mij uitstrekken naar hetgeen voor mij ligt. Jaag ik naar het doel. Om de prijs der roeping Gods, die van boven is, in Christus Jezus. Vergetende hetgeen achter mij ligt. Alle last afleggen. Zo beginnen gelovigen. Als wij geloofshelden willen zijn. Om alle last. En velen van ons zijn met lasten gekomen in de kerk. Of lopen met lasten die misschien gisteren nog hebben plaatsgevonden. Of een paar jaren terug. Of tiental jaren terug. Lasten die hebben plaatsgevonden. Maar ben je geloofsheld worden? Begin daarmee. Al die lasten af te leggen. Begin daarmee. Ja? Natuurlijk gaat de tegenstander proberen je te houden. Dat je het niet vergeet, dat je het niet kan loslaten. Natuurlijk. Ik heb geleerd, ik hoef de duivel niet kwalijk te nemen. Het is zijn programma. Zijn programma is om ons op het verleden te wijzen. Dat is zijn programma. Om ons moeilijk te maken. Is zijn programma. Om ons weer te brengen naar die vleesspotten, naar die onreinheden. Is zijn programma. Maar wij hebben Jezus aangenomen. Wij zijn gereinigd door het bloed. Wij hebben de zonde losgelaten. Wij hebben de last van het verleden losgelaten. Wij gaan door in de volle kracht van het geloof. Vooruitkijkende. Dank u, Jezus. Halleluja. Prijs uw naam. Prijs uw naam.